Tini Hoekstra, 26 jaar, binnen in Rinsemegeest en zoend vorig seizoen speelster bij AFC Ajax. Aroene Wieke mocht de onvalster voor het eerst mei het Nederlands vrouwensalvertal mee. Dit seizoen presteert ze bij Ajax met gemiddeld 1 goal per wedstrijd 10 goed. Dus de oproep voor het Nederlands elftal zie het erom te komen. Hoe wie die eerste week? Ja, heel vet. Dus dat is gewoon met de beste van Nederland eigenlijk op het veld. Ja, met wel in wennen het niveau. Want het is natuurlijk weer een stap hoger dan Ajax. En dat merk ik wel heel erg. Maar ja, heel erg naar mijn zin. Gewoon een heel leuk team. En ja, hopelijk binnenkort wel. Ja, want ik zeg dat bij beide wedstrijden net per se bij de wedstrijdselectie zie je. Dus haast je uiteindelijk get, waarom net? Nee, de eerste wedstrijd die ik zie ik best. Dus daar kwam ik net bij. En de tweede wedstrijd had ik net echt een reden niet waarom. Maar ik denk dat het misschien ook wel met mij te maken had dat ik net vol getraind had. En dat het uiteindelijk oren van me worden kon krijgen. Van Sportpark De Vonder bij voetbalclub Rinsemegeest, via sportclub Heerenveen en Ajax naar het Nederlands elftal. Het verschil tussen de verschate clubs en de beste alve van Nederland is groot. Zo verneemt Hoekstra ook. Ja, het wordt heel anders omgepakt. Maar gewoon, je bij Ajax als stel ik altijd iedere wedstrijd en iedere training maar gewoon 100% Jan. Maar toen ben ik sterker geworden, maar 120% Jan. Want ja, er ben gewoon de voetbal met de beste van Nederland, maar die ben mega goed. Dus alles maar gewoon een stapje harder worden. En dat verschil merk ik wel heel erg, ja. Bij Ajax ziet Hoekstra eens elke wedstrijd in de basis. Dit seizoen met 12 goals en een heel soort assists ontnota. Laat ze zien waarom dat plakje voor haar is. Hast ik nog dromen, misschien wel grutter? Ja, tuurlijk, die droom ben er altijd. Als er een mooie club komt in het buitenland, dan moet ik er zeker aan uitdenken. Maar voor nu is de focus bij Ajax en dan zie je wel wat er komt in ieder geval. Hoe bot verneemst u nog dat u nou op 26-jarige leeftijd dat is nog beter wist? Heel erg eigenlijk. Bij Heerenveen weet ik dat je staat trainen en dan leven ze een wedstrijd daar en dat wie het. Maar je bent en aan het trainen en je bent met jezelf bezig. Want waar ik iedere per maand hebben we in ieder geval een gesprek met de trainer, zeg maar wat beter is en wat goed in best en neem maar op en zo. Dus daar ben ik gewoon heel erg mee bezig en dan ga ik gewoon aan te trainen, dus was gewoon een taststappenkist en dan kan ik gewoon 1 op 1 trainen. En ik vind het altijd wel leuk om te doen, dus daar ben ik wel heel veel mee bezig. En dat ik nou show, toen ik hier bij Ajax kwam en hoe ik dan nou ben, dat technisch is dat was gewoon beter in, omdat ik dat vroeger had ik dat gewoon minder gewoon. En je krijgt het gewoon iedere dag. En als de stappen staat terug in, liep het WK met Nederland ook wel een optie. Doch had Hoekstra de focus eerst op Amsterdam. Als ik gewoon zo terug in Ajax, dan ben ik gewoon minder mooi. Maar natuurlijk, de concurrentie is gewoon heel goed. Hè. En de meeste nodig wel een aantal ongevallen. Dus zal ik wel een aantal WK net houden. Maar er ben ik een aantal die misschien wel rondkomen van een blessure. Dus ja, de kans is er wel, maar er is ook een kans dat het net mij is. Dus daar moet ik gewoon rekening mee houden. Dan ben ik dan wel nuchter in, denk ik. Maar ik blijf gewoon mijn ding van en dan zie je wat al je wil. Afrondend, hoeveel goals gaat dit seizoen maken? Ja, we nu nog 8 wedstrijden, denk ik. Let op 18 jaren eerst. Dan wel ambitieus. Ja toch? Wat ik. Leuke doelstelling.